Daar kwam het gevaar 2 minuten geleden ook al vandaan. Deze keer legt hij terug op Bijker. En dan Schoofs. Is dat een strafschop? Jawel. Goed gewacht van Schoofs. We moeten nog eens even bekijken, maar Dierik lijkt me heel erg zeker van zijn zaak. Ik toch vooral zekerheid. Moeilijk te zien op dit beeld, maar heeft alsjeblieft niks van de bal en wel de voet van Rob Schoofs. Klopt inderdaad. En dus een derde strafschop, 2 al gestopt door Koffie. Stel je voor dat hij deze ook stopt. Nicolas Storm, deze keer wel goed. Ja toch, met wat geluk. Met wat geluk. Trapt er hem gewoon rechtdoor. De trap. Waarom is niet proberen? Het wordt nog bijna een goede bal voor Postolacci. Even toveren. Dit scheelde niet heel veel hoor. En dit is een slechte bal. Storm in de 1 tegen 1. Vlot er voorbij. Baltje naar Togi. Dit moet hem worden. Koffie met een hele goede redding. En Franks en Togi in de 16 meter terugleggen. Niet goed naar Hermans. Caboret nu. De goede voorzet en het doelpunt. Jawel. Opnieuw een assist voor Issa Caboret. Ja, Franks komt niet aan die bal. Dat was zeker buitenspel geweest. Togi leek naar ons gevoel niet buitenspel te staan. Maar zoals het nu gaat, kan het allemaal heel precies worden afgemeten. De VAR, hij gaat kijken. Moes Kroen bij Bakic onder andere. Moet natuurlijk juist zijn. Eens kijken. Moeilijk te zien op dit beeld. Franks staat inderdaad net een voet buitenspel. Dierik intussen aan het overleggen. Is Franks degene die buitenspel stond en die ook beïnvloedt? Goed nu naar Badibanga. Tegenover Hermans. En dan nu opletten. Farage met de trap. Dan toch eens een kans. Een goede actie. Niemand nu een trekwerk in de 16. De bal schiet door. En de harde trap. Een meter of 2-3 naast van Nicolas Storm. Goede bal op Togi. Kan hem terugleggen naar Storm in de 16 meter. Komt er daar mooi tussen. Komt ook de voorzet op Antonov. En de harde trap van Togi. Maar veel te wild. En veel te ver naast. Niet de doelman bij Moes Kroen natuurlijk. Dat was net stevige Koffie. Mooi gedaan van Van Damme. En de dito redding van Koffie. Nog eens kijken. Dat is bij Mechelen toch een pak minder het geval. Mooi, en de bal die net overgaat. Goeie kans voor Moes Kroen. Goeie hoekschop. Bouchiri glijdt alweer uit. Ja, die van Mechelen hebben er toch wel wat meer last mee. En Schoofs iets te makkelijk zich daar van de bal laten zetten door Saglik. Postolacci dan. Goeie trap, maar voor de gelijkmaker nog. Goeie bal hoor. Goeie bal. Dit moet hem zijn. Hij mist hem. Nog eens kijken. Ja, het is toch met de borst, lijkt mij. Ja, dan is het een ferme misser, hoor. De bal lieten. Of alleszins lieten spelen. Dan is de draad helemaal afgelopen. En de vreugde bij die van Mechelen na een moeilijke tweede helft tegen Moes Kroen.